De horeca is de sector die het meeste profiteert van het festival. Kroegen zitten vol en de tapen bloot erin. Voor op dit moment is het ongekend belangrijk. Of belangrijk, het is voor het hele eiland is het een prachtig platform om jezelf te presenteren. En het is een prachtig stukje omzet. Zo is het gewoon. We namen de aandacht troch de verskate media docht het eiland goed. Het smiet nije toeristen op. Maar toch ontkomt ik overal net aan de economische crisis. Nou, als ik lees hoeveel last minutes er nog zijn met Oeral, dat vind ik wel bijzonder. Ook in appartementen, hotels, campings, chalets, caravans, alles is te huur nu. En dat was een paar jaar geleden ondenkbaar. Dus in die vorm zal de crisis wel op een of andere manier een rol spelen. Het is op dit stuit een kommen en gaan van oeralgongers. De verwachting is dat het eiland ook dit weekend weer helemaal vol zit. Dan zal het dreig worden een fiets te vinden. Al een weekend winnen ze al hier verhierd. De fietsenverhierders helen hier een goed pad van haar ieromzet wij. Ja, zeggen 10% of zoiets denk ik. Dat is dus best pittig. Ja. Maar zo skielge zonder oeral kennen. Waarom zou het zelf niet zonder oeral kennen? Niemand zou het willen missen, maar als het er niet meer is, is het er niet meer. Alleen niemand wil het absoluut missen, want het is gewoon heel belangrijk. Voor de fietsverhierders is de gemiddelde oeralgonger makkelijk in de omgang. Ze hebben kwalijke eersken. Nou, het is, met oeral maakt het eigenlijk niet uit wat voor fiets het is, als het maar een fiets is. Dus als mensen maar van A naar B kunnen. Het is alleen belangrijk dat het lichter doet. En dat hij een beetje lekker rijdt, maar of het nou een dames of een heer is, dat maakt niet zoveel uit.